truth. En wat nu vervelend is dat hij... Zie je nou kan ik erbij? Dan kan je er makkelijker bij. Dan gaat hij zo open. En zo.
Ja, dat is... Ik even op controle. Nee, het is net als olie. Net als olie. Ah. Net als olie. Wil ik wel compleet isoleren dan Tijden, zoveel woorden achter elkaar niet horen zeggen. Dat En nou, dat is de hele... Dat er gewoon trap of zoiets gezeten heeft. maar gek, hè? Ja, ik Ja, maar dan moet je er allemaal inscheppen. Hè? En dan hoeft hij ook niet schuin te zijn. Dan zou je niet te ver moeten hoeven graven. Daar. Want hier flikkeren ze alles in de grond. Dus hier liggen glasscherven in de grond, oude pannen. Ja. Het is helemaal verrot. Nou, dit is de wortel. Dat was een leuk winkeltje trouwens. Het is een heel leuk winkeltje. Nou, dat winkeltje. Fotootje samen.
kom je helpen. Deze valt inderdaad weer even mee.